kan ze ook nog kijken door hun auto. Hij heeft ze nog niet alles gezien. Kijk dat futje. Dank je. Hey! Hoi. Hallo! Hoi. Ziet jij de eigenaar van het roze gevaar? Ja, dat ben ik. Ja. Dat ben ik, joh. Hi, Bas. Kom op. Ramon. Ramon. Hoi. Waarom? Omdat het kan. Kijk, daar haalden we weer wel van. Omdat het ik kan. bedoel, waarom niet? Ja, waarom niet? Ja. Bist je er al mee naar het buitenland geweest? Ja, naar Hongarije, Oekraïne, Montenegro. Montenegro? Ja. Omdat door toevallig het parcours van een, wat is het, een garbage run? De Garbage Run, ja, die ging door. Ja, dat is vorig jaar geweest. Oké. En komend jaar gewoon met deze, als het goed is, ook naar Engeland-Wales. Oké. Mogen de kids mee? Nee, het is 18 plus. Helaas niet. Nee. Helaas Ja, niet. Nee, ik de zou kids wel willen heel wel een graag keer mee met. willen. Dat kan ik me helemaal voorstellen. Ja, Maar pap zegt 18 plus, dus hoe oud ben je? ik ben 8. Oké, nou hoef je nog maar 10 jaar te wachten. Ja, dat is wel het geluk. En hoe heten jullie? Cheers. Hij Jace Jace. en ik ben Jalen. Nog een keer. Jalen. Jalen en Jazz. Jace. Jace. J-A-C-E? Ja. Oké. Ja, en ik heb hem door nu. Ik word ook een dagje ouder. Hey, en wanneer heb je hem getransformeerd tot... Dat is in 2019, 2020 is dat geweest. Oké. Eigenlijk vlak voor de corona. Vlak voor de corona. Vlak voor de corona. Want we zouden in 2020 zouden we de eerste gaan doen. En toen ging alles op slot. En wie is we? Ik met mijn zusterke. Met die zusterke. Ja. Ja. Dat is bijzonder. Ja. Wie heeft die zus? Mijn zus is Marita. Marita. Tante Marita. Ja, soort van. Ja. Soort van. Ja. Want? Bonuskinderen. Oké, bonuskinderen. Oké. Ja. Hey, en wie bijzonder is die band dan met die zusterke? Als ze samen dit soort... Ja, eigenlijk wel heel bijzonder. Ja, de hoofdzus eigenlijk. Ja? Het tweede huwelijk, maar een hele goede band. Gewoon altijd wel goed geklikt. We zijn een paar jaar terug ook al een keer op roadtrip geweest naar Noorwegen met z'n tweeën. Ja, en sindsdien eigenlijk wel ieder jaar tot we wel gaat van een vakantie samen. Wat gaaf. Ja. En hoe woont Marita? Die woont in Susteren. Oké, dus dat is niet het einde van de wereld? Nee, precies. Hey, maar, want ik zoog ook net hoe het stappen. De gebruikt hem dus ook veel dagelijks verkeer. Ja. Daarom zag ik die gele auto met de camera op. Kijk, ja, dat waren wij. Ja. Hey, en- Waarom komen jullie eigenlijk? nou, wij maken een programma bij L1. Ken je wel, hè? Ja. Ja? Oh, nou trekt hij al zo'n gezicht zo van, ik vertrouw het niet, ik vertrouw het niet. Nee, wij maken een programma en dat zijn altijd toevallige ontmoetingen. Wij rijden gewoon door heel Limburg. En als we iets zien waarvan wij denken van, nou, daar moet een leuk verhaal aan vastzitten. Ja. Dan gaan we erop af en dat levert heel vaak leuke dingen op. Ja. Dus als we niet aangebeld hadden, Jace, dan hadden we elkaar nooit leren kennen vandaag. Ja, eigenlijk wel, ja. Heb je vandaag op school gezeten? Ja. Hoe was het? Leuk. Toch? Ga je graag naar school? Ja, eigenlijk wel. Oké. Jij En ook? vooral op deze dag, want vandaag heb ik en turnen en zwemles. Zwemles van school, hè? Ja, ja. Ja. Jij houdt wel van bewegen. Ja, eigenlijk wel een beetje, ja. Oké. Is dat dan nou eentje die zo echt die in een zwembad kan laten springen en die zie je de hele dag niet meer? Ja. Je bent Of echt... als ik mijn kamer heb opgeruimd, ben ik 1 uur boven. En dan is die opgeruimd.
Nee? Daarna niet meer. Hij ruimt hem op, hij gaat weer naar boven en dan kan hij weer opnieuw beginnen. Oké. Dus Jace is niet zo'n opruimer. Ik ook niet. Oh, Hij zit maar 1 vierkante kamer, dus als er 1 Welke doos kind was neerzet, is bijna de halve kamer bezet. Ja. Dan Maar- moet je eigenlijk gewoon survivalen. Survivalen op jouw kamer. Nee, op mijn die Ja, van nee. mijn zus. Maar- Overdrijven. Maar wat ben je eerlijk? Als je zegt van ik ben ook niet zo'n opruimer. Nee, ben ik ook niet. Oké. Hé, maar dus turnen doe je ook? Ja. Ben jij de nieuwe Epke? Je weet wie Epke is, hè? Epke Zonderland, jeez. Jeez! Beste turner die we ooit gehad hebben in Nederland. Oh ja. Epke Zonderland. Ja. Wil je later ook nog heel goed worden? Ja. Of, ja? Ik ga gewoon lang op turnen zitten. Ja, nou ja, hij heeft de turnen van mij. Ik ben gaan turnen bij SVO Ja? en dat vond hij toch wel leuk. Oké. Jij turnt ook nog? Ik turn ook. Wat is jouw specialiteit? Ik ben het beste in balk. Oh, en ik zit als ik balk zie, hè? Heb jij dat ook, Raymond? Dat Als je balk ziet. Maar misschien is dat voor ons mannen is dat wat anders. Dat ze denken van, oh, als ik dan oet zie glijden, dan Ja. komen Ja, ik denk- familiejuwelen eraan. Ja, ik denk dat dat inderdaad voor ons mannen wel wat anders is, joh. Ja. Maar heb je wel eens een enorme uitglijer gemaakt op de balk? Ja, bij de club waar ik hiervoor zat, toen gleed ik uit en toen had ik hier een hele blauwe plek. Want het is, turnen is niet voor watjes, hè? Toch? Nee, dat is wel zwaar. Nou, het is heel zwaar. Je moet er keihard voor werken. En het kan soms ook wel eens pijn doen als er een oefening niet goed gaat. Ik ben een keer verkeerd gevallen in de blokkenbak. In de wat? In de blokkenbak, we hebben een Oh ja, dat we is die hebben- met die schuimrubber blokken erin, hè? Ja, want we hebben een brug boven de blokkenbak hangen, alleen ik viel verkeerd. Ik viel ondersteboven in de blokkenbak. En toen? Toen hebben vriendinnen me eruit gehaald. Oké. En wat doe jij het liefste qua turnen? Ik heb maar een paar gedaan en dat is nu eigenlijk wel een blokbak. En dan op die plank jezelf laten vallen en dan een backflip of aan de ringen. Een backflip. Ja, maar ik heb eigenlijk een vraag. Nou, Chase. Zijn wij de eerste vandaag? Of Wat een coole vraag. Die vraag had ik niet verwacht. Ik had bijvoorbeeld de vraag verwacht van kom ik nou op tv? Maar niet van zijn wij de eerste vandaag? ja, ik denk dat we wel op tv komen. Slimmerik die je bent. Nee, om jou gewoon keurig netjes een antwoord te geven. Jullie zijn de tweede vandaag. Oh, Ja. Oh. Ja. even wachten. Bobby. Rustig, Bob. Rustig. Ja, Bobby wil natuurlijk ook weten wie er aan de deur staat. Ja, Hey, wij maar, drie ehm, honden. Is dat richting een specifieke persoon? Nee? Toen we uiteindelijk inderdaad de wagen een beetje vuur moet geven waren het. En hij mijn zus wel gezegd van, oh ja, het is ook wel leuk om gewoon gaat lekkere dialect leusjes erop te gooien. Dus dat is eigenlijk van Marita. Ja, het meeste wel, ja. Ja, behalve dan inderdaad dat lekker vutje, dat komt dan wel van mij af. Wat lekker vutje komt van dik af. Ja, dat vond ik wel een toepasselijke toevoeging. Zeker op de achterkant, hè? Precies. Ja, een lekker roze vutje. Ja. Juist. De kleur heeft Marita ook gekozen. Nou, in eerste instantie wouden we eigenlijk het anders. Ja. Het is aangepast. En toen is het aangepast. Wat? Ja, voor hij op een gegeven moment een pakje gevangen. Een pakje. Ja. Om aan te Om aan te doen, ja. Terwijl- En dat was nog voordat voor de wagen heet. Dus de wagen is eigenlijk aangepast op het pakje. Het pakje was ze aanduwen als ze met de wagen op paard is voor een garbage run. Ja. Oh, kijk! Zijpakje. Ja, Raymond, nou kent ze niet. Dan moet ze hem even aandoen. Zo, hé. Zeker. Sharp dressed man, hè. Ja, joh. Zie je dat je beter niet kunnen doen? Oh, jawel. Oh, dat maakt niet uit. Hey, kleren maken de man, hè. Ja, precies.
En dan inderdaad ook een breukje erbij. Fantastisch. Kort breukje. Een kort breukje. Een kort breukje. Ook als het koud is in Montenegro eventueel. Ja, Montenegro is net koud. Oh nee? Oh, Nee. Oké. Ook niet in de winter? Ja, in de winter wel, maar ja, En de kachel duurt het? de kakkel doet het, ja. Geweldig. Oh. Hey, te gek man. Echt. Ja, ik vind dit fantastisch. Ja, fijn. Er is een man met gevoel voor humor. Dat is belangrijk. Die zusterke. Mooi woord, zusterke ook. Ja, en hey, de twee turners, hè? Ja. Ja. En de druktemaker. Dat ben ik ook. Nee, Wel! echt waar? Ja. Jij? Ja, ik ben de druktemaker in huis. Krijgen we jullie nog zover dat we een fotootje kunnen maken bij de auto? Ja. Ja?